De spits wie Flinier de Grutteman bij de Ljouters. Hij maakte 26 doelpunten in 29 wedstrijden. En daarmee wie hij de topscorer van de keukenkampioen-divisie. Bij de eerste Iepenbieren training van dit seizoen gaat het bij de supporters maar hoe één ding. Ja, geweldig. Ik hoop dat de weer een seizoen maakt als vorig seizoen. En dan is het een fantastische speler voor Cambuur. Maar dat zo'n speler hier graag blijven wil, dat zegt wel wat over deze club. Ja, nee, ja, ik werd helemaal gek. Hè? Dus ik klapte op Twitter van muren, muren, muren. Helemaal dat enthousiasme. Dus geweldig. En ik ook op Facebook heb ik mijn omslagfoto even in muren veranderd. Ja, geweldig. Het is gewoon een gouden speler voor deze club. Het is geen garantie dat hij weer 26 maakt, dat snappen wij ook wel. Maar het is wel een man die wel invloed heeft. Hè? Die de wedstrijd goed aanvoelt. Hij koos goed, hij ziet het spel. Blijdschap wie er ook hoor dat de fans weer bij de training meeën. Zoend de uitbraak van het coronavirus heel maart hebben supporters geen training meer zien kennen en dat hebben ze bot mist. Ja, verschrikkelijk. Hè? Vanaf het moment al dat we niet meer mochten, hè, met die wedstrijd van Cambuur NAC. Nou, dat was rond 12, 13 maart. Zo. En toen mochten we een hele tijd hier niet meer in het stadion komen. Dus ja, jammer. Ja, enorm. Het zit in je hart. Ja, dan mis je dat als het er niet is. Nou ja, het is echt ons uitje, zeg maar, zo weet je, op een gegeven moment. We zitten hier altijd met zo'n groepje van een man of 12, 14, 15 man. Dus, en dan even 's morgens even, 10:30 hier even wezen. 12 uur weer lekker even tussenmiddag even niet. En zo. Nou, nee, dat is echt een uitje voor ons. En dat hebben we wel even mist aan nog. Ja, echt waar. Een man die de handtekening al wel zet had is verdiener Sven Nieuwpoort. Hij had zijn de contract bij een jaar verlengen.